deze mooie vrachtwagen kan maken. Blijf vooral kijken. Dan gaan we eraan beginnen. Like eventjes. En hier nu gaan we. laten zien hoe ik een vrachtwagen maak. Pak eerst even alle materiaal erbij. Ik maak hem rood. Dat is mijn lievelingskleur, dus dat kan gewoon. Laten we beginnen met vier wielen, natuurlijk. Rood. En dan heb ik hier een ding ertussen, zo. Zo, en even kijken, we gaan de kant op, deze kant op. Deze kant maak ik dicht. Deze kant ook. Zo, en dan gaan we verder naar achter. Doe hier 1, 2 en 3. En hier ook. 1, 2 en 3. En maak ik weer netjes dicht. Maar nee, in principe niet zo van uit een vrachtwagen maken hoor. Zo. Dat is klaar. Dan doen we een paar knopjes. Even erbij pakken. Hier ook. Zo. Dan gaan we ook eventjes de vrachtwagen zelf maken. Daar begin ik eerst mee. Zo, helemaal dicht. En dan doen we hier halen we even wat weg. Zo. Dus, oh, wacht eventjes. Dat ziet er wel goed. En dan doen we hier een hekje plaatsen. Een hekje. Ja, het is oneven, zie ik, maar nog net. Dan doen we hier een lading. Die op. Hier ook een hekje. Ook een lading. Zo. Kans op hem dat daar een vaker kwam. Van de kant jij. Dan zit hier veel varkens. Zo. Dan doe je een raampje maken. Dat is mooi, hè? Zo, een raampje. Dan doen we even kijken. Dit stuk maken we even dicht. Zo. Dicht maken. Zo. En dan heb je wat lading erbij op. Dan moet je naar buiten gaan. Zo. Ja, aan deze kant ook. Hier nog twee ladingen mee op. Hier nog een hekje bij. Hier deze dingen eraan. Hier nog weer. Dan gaan we even wat lampjes erop zetten. Dat doen we gewoon als volgt. We pakken hier, even kijken, zoeken.
die antenne. En dan doen we eentje hier en daar. En daar en daar. Doen we een lichtje natuurlijk. Kijk voor zichzelf. En dan oranje. Een laddertje erop plaatsen. Zo. Deze kan er weer. Daar ligt hij. Je maakt het schaar. Zo. Kan ik hier ook lichtjes plaatsen. Zo. Zo, en zo gaan we een hele mooie vracht bouwen. Zo, en dan doen we nog even spinnenweb pakken. En zo heb je een hele mooie vrachtwagen. Wacht even, als ik dit weghalen, dat is niet mooi. Zo, ik hoop dat jullie het lukken. En probeer het maar eens. Bedankt voor het kijken.